Welcome, Aquarius, Gemini, and Librans. Let's go. Let's see what is coming up for love in this month. All right. Liefde. Oké, Jezus, het is bloedheet. Nou, dames en heren, we gaan even bekijken wat gebeurt voor jullie in de liefde. Nou, wat we zien in de huis, de eerste week, en met een ram. Deze ram is addicted. Oké, verslaafd op seks, verslaafd op logens, oké, en deceptiveness. En ik zie dat de gelatenheid, conflicts. Misschien dit is je ouders, misschien dit zijn familieleden, maar een ram en een crave. Conflicts, verdriet, conflicts. Heel veel conflicts en verdriet. Oké, deze man, deze vrouw, die twee mensen is verslaafd op logens, deceptiveness, chaos in this mensen world. En nou de waarheid is nou even boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie de vijf of bochel. Heel veel emotion. Heel veel conflicts. Ja, die crave verlaat. De ram en this is just chaos. Dat deze koppel, wauw, die zitten een vechtpartij. Een crave en een ram. Dus ik weet het niet als jullie kennen deze koppelen wie deze mensen zijn. Maar daar zie je een groot vechtpartij met een ram person. En deze persoon is connected met jullie. Ik ken je vader, ik ken je moeder, ik heb vrienden en kennis. Maar die man of de vrouw is logens, die zijn logenaars, die zijn verslaafd over seks en niet de waarheid te vertellen. En ik zie dat het komt even boven water in de eerste week. Dan in de eerste week we krijgen in de huis van de vrienden. En logens en deceptiveness. En heel veel van jullie verdriet voor een visperson. Verdriet voor een crave person. Een visperson en een crave person hebben gelogen. Dus deze zijn vrienden en kennis van jou. Dat hebben de waarheid niet gesproken. En hebben some soort of illusie gecreëerd. Verdriet voor deze persoon. Misschien is je partner, misschien is je kennis van jou. Maar verdriet voor een fish en een crave, die creëren heel veel illusie. En nou, die zijn allemaal verdrietig, omdat ze worden kapot voor iets wat ze hebben gedaan. Dat was niet boven water. En dit heeft mee te maken met de twee kunnen met elkaar en zitten liggen en bedriegen voor een heel lange tijd. En nou, het is boven water. Dat ze zat elkaar en ze was echt aan elkaar. In the house of the zes van zware, de zes van zware heeft mee te maken dat een eind is niet over met een relatie van een afstand. Dus daar is een relatie van een afstand en sommige van jullie dachten dat deze relatie was over. Nee, het is niet over. Ik zie dat degene gaat je echt opbellen. Voor sommige van jullie het heeft mee te maken met jullie Waterman mensen. Dat was in some soort of connectie met een ram van een afstand. Ik zie dat deze persoon ga je opbellen en even zit je in te praten om een nieuwe start in een relatie. Nou, het is een situatie waar u moet de beslissing even gaan maken hierover. Niemand kan tegen jou zeggen dat ja, ga verder met de relatie. Het is in jouw voordeel om de juiste beslissing te maken voor jezelf. Maar ik zie een ram van een afstand gaat jullie opbellen en zitten lekker te praten, de liefde te vertellen hoe veel houden ze van jou. Dus Waterman mensen, wees
Wees voorzichtig, oké, wees voorzichtig. Je moet weten waarom dacht je dat de relatie was over. Wees voorzichtig, omdat deze persoon moet je echt niet zo verlaten in je leven. Je moet voorzichtig even doen met deze persoon, oké. Dan als we kijken de tweede week is de energie van some sort of a communicatie. En ik zie de energie van de tweeling vlam. En het komt op in de 2 weken. En het heeft mee te maken met een stier. En een stier zit na te denken dat misschien sommige van jullie zijn ze tweeling. Maar deze stier heeft een impuls op jullie mensen, maar toch, Waterman mensen, je bent verliefd op een kreef. Maar deze stier voelt zoiets als if jij bent tweeling. Dus wat je moet snappen is dat Waterman lukt mensen je ziel verwan en tweelingziel komt op in de opposite sign. Oké, en de stier is niet opposite sign. Stier is een aarde energie. Dus is een situatie waar de stier zit tegen u te zeggen. Ja, ik denk dat jij bent met tweelingvlam, maar je bent getrouwd met een kreef. En daar is nou de stier, is zoals de stier voelt als if, ja, open je ogen. Ik ben je tweelingvlam, oké? Dus het hangt vanaf. Misschien jullie hebben stier in je birth card, dan kan dat, dat kan. Maar let hier op, oké? Dan zien wij in de center some sort of a news komt binnen. En de nieuws voor sommige van jullie als jullie tweeling is getrouwd of in een relatie met de kreef. De kreef zit je in te praten dat jij hebt de sleutel van zijn hart, maar het is niet waar. Het is echt niet waar. Het is niet waar. De kreef, zijn hart ligt op een maag. Dus een maag kan, en out of spite, gaat even aan jullie tweeling vertellen, hey, de kreef is niet verliefd op jou. Ik heb de sleutel van de kreef hart. Dus de maag is zoiets als de maag gaat out of spite even om pijn aan jou te doen. En gaat even zeggen, luister, de kreef dat je bent getrouwd of in een relatie met zijn hart ligt bij mij. Dat gaat de maag aan jullie vertellen. Dus wees voorzichtig hierom. Sommige van jullie krijgen om te horen van een maag dat zij hebben de sleutel van je hart. Dus weet dat van tevoren. Nou, jullie hebben allebei de tweeling en de tweelingvlam. Nou, soulmates zijn zielverwant. In de house van de 10th house is de house van de reputatie. En is zoiets als iemand probeert jullie reputatie om te vermaken of chaos te creëren. En ik zie dat de steenbok weerstand. En steenbok staat tegenover een ram en gaat even jullie helpen. Omdat een ram is zeer deceptive, oké? En deze steenbok is zoiets als je zielverwant. Dus dat betekent dat je bent connected met degene van een zielfrequentie, oké? Dus je connect met mensen on the frequency. So it says je moeder en je vader hebben een on the frequency van je kinderen en je man. Oké, en deze tweeling is connect met heel veel van jullie van de asielsector. Oké, dus de zielverwant. Oké, is so it says je bent van hetzelfde tribe, zeg maar zo. Of hetzelfde groep. En deze persoon gaat even
je repetitie even gaan maken, omdat een ram en een kreef probeer je even slecht te verplaatsen in de licht. En deze ram en deze kreef is, en een steenbok gaat even steven tegenover een ram. En laat de ram weten, hey, nee. Ik ken deze waterman, ik ken deze tweeling, ik ken deze weegschaal. Nee, ik heb geleefd met ze, ik heb een relatie met ze en ze zal dat niet doen wat jij zegt dat ze heeft gedaan. Dus dit is zeer, zeer positief, omdat wat gebeurt hier is dat iemand probeert om te zeggen, ja, je slagen ze en dat soort van ding. En een steenbok gaat opstaan en zegt, nee, ik heb met deze persoon geleefd. En deze persoon is nooit zo geweest. Oké? En dat is best wel goed. Als we kijken in de huis van de tweeling. We kijken aan de huis van de tweeling. Wat gebeurt voor jullie tweeling? Jullie tweeling zit te praten. In de huis van de tweeling. Jullie tweeling gaat echt gelukkig worden. Omdat jullie tweeling gaat echt recognizen. Dat je hebt kennis. En dat een steenbok steun je. Omdat een steenbok recognizen wat een ram heeft gedaan. En ik zie dat je steeds echt te praten. En ik zie dat een steenbok en een ram zitten uit te vechten. En het is omdat een steenbok probeert je repetitie om terug te zetten, omdat de ram zit te liggen, oké? De ram en een kreef. Als je bent in een relatie, is zoiets als een kreef zegt, ja, en hij heeft me dit gedaan en dat gedaan en dat. En de steenbok zegt, nee, dat is niet waar. Hij weet niks hiervan. Hij is niet van op de hoogte. Het is niet waar wat je heeft gedaan tegen degene. Dus het is zoiets als een steenbok zit. Misschien de steenbok is de moeder van jullie tweeling. Maar deze steenbok gaat echt jullie tweeling steunen. Omdat die gaat echt stevig op in zijn schoenen staan. En beschermt je van een relatie dat je in zit. Dat was niet gezond. Het was een ongezonde relatie. Als het een huwelijk gehuurd was ongezond. Oké? De veer van Bachel in de huis van de weegschaal mensen. Nou, weegschaal, ik zie dat je gaat up, around. En overal naartoe. Even koffie drinken met de steenbok. Even weg. Jullie weegschaal is echt lekker. Meetings. Even kan rond met mensen. En ik zie dat jullie weegschaal is met de steenbok en een ram. Oké? Dus is een situatie waar je gaat uit. Lekker uit. Oké? Dus jullie weegschaal gaat lekker uit. Je vriendinnetjes en even appie doen en dat soort van ding. En even jongetje kijken en dat is best wel goed. In de huis van de huwelijk, ik zie some sort of a problemen. Waar some sort of a threesome, dat sommige van jullie weegschaal eind op in some sort of a threesome. Sommige van jullie misschien zien twee personen in dezelfde tijd, dat soort of a situatie. Geniet hiervan, ja, omdat je weet niet wat morgen brengt. Als dat is wat je wil, ga daarvoor. Waterman mensen, ik zie een positieve reis opkomen in de liefde. Jij en je partner gaat even lekker weg. Misschien heb je een boot. Je gaat even op de boot lekker weg. Misschien gaat sommige van jullie op een cruise. Maar ik zie vakantie zit in de plaatsje. Voor u en je partner even in de derde week van juni. En dit is best wel goed. Jullie hebben het nodig. Even bijkomen, even bijtanken. Maar ik zie reizen. Sommige van jullie misschien nemen de boot, gaan naar Duitsland of Frankrijk. Of je gaat gewoon lekker een weekend weg met die bootje. Daar zie je allebei bootje. En het komt op in de huis van de Waterman mensen. Als je bent in een relatie met de Waterman mensen. Misschien dat is wat ze gaat even aan jou even gaan geven. Ja, zullen wij de derde weken even weggaan met de bootje. Dat soort van situatie. Dus zeer leuk, zeer positief. Nou, we gaan even bekijken
de house met de family. En de house met de family kan issues met mensen dat je bent getrouwd met. En ik zie de 7 van de Pentacles. En de 7 van Pentacles is altijd dat je work on it. Maar ik zie dat heel veel van jullie zit na te denken aan een situatie dat is gebeurd. Oké, dus je naaien in je hoofd, je naaien over een situatie dat is gebeurd. En het heeft mee te maken met een ram en een kreef. En het is zoiets als een kreef of een ram. Als je bent getrouwd met een kreef of een ram, is zoiets als iets over deze mensen. Of iets over een kreef of een ram. Koppel in de familie, dat komt niet. En je zit te naaien. En je begint om te geloven, niet te geloven in de mensen. Okay, you recognize dat die mensen hebben samen some sort of een oneerlijk spelletje gedaan. En nu je zit na te denken over communicatie, informatie, wat je bent van op de hoogte en recognize dat een familielid, ze is getrouwd met elkaar, of ze is je man, of ze is je vrouw, een kreef en een ram, dat iets klopt niet met die twee. En je zit na te denken en zit, hey, ik vertrouw de situatie niet. Iets klopt daar niet, oké? Dan in de house, 6 van Pentacles. Ik zie heel veel hulp komt er binnen. Heel veel hulp. En in de house, het is zo, het says, sommige van jullie worden gevraagd te gaan trouwen. Of vraagt te gaan samenwonen, contract. Of je gaat in verhuis in je partnerhuis, of je partner gaat in your house. Maar ik zie, dit is een situatie en ik kom op in de achterhuis. De achterhuis heeft mee te maken met contracts. En ik zie een positive, good contract kom voor jullie. Waar het is aan van je hand van te gaan trouwen, een samenleven, contract komt op, dat soort van ding. En ik zie een positive eind. Sommige van jullie gaat hier achterkomen dat een weegschaal en een maag gaat trouwen. Weegschaal en een maag gaat trouwen. Dus misschien krijg je uitnodiging daarvoor. Oké. Then the last house and the house van the vis. And it is so it says you recognize how self-indulgent a fish person is, okay? This is the house of karma. And you recognize this a fish person is just full from the self, okay? And so it says, okay, now whatever. Dus misschien ben je in een relatie met deze person and you recognize, yeah, hey, ik had deze relatie behindig. Deze person is all for the self, weet je? En weet je, je gaat even recognize, nou, is goed. Ik laat je, ga even lekker met jezelf bezig, weet je. Je weet wat ik bedoel. Want it's zoiets als deze visperson voelt zoiets als if, woe, ze loopt met een helm over zijn head, heilige en dat. En je denkt, ja, je bent niet dat. Dus... weet je, je zit gewoon een beetje narcissistic, self-indulgent. En so it says, weet je, look at me, you know, kijk me aan. En je denkt, hey, je sport niet. Dus ik zie dat heel veel van jullie ook in de 12 house, dat je gaat even nieuwe mensen ontmoeten. En deze mensen dat je gaat ontmoeten in de maand van juni. Is de Scorpionetje, de stier en de boodschapper mensen. Scorpionetje, stier en boodschapper mensen. En je gaat deze mensen ontmoeten omdat je moet een soort van karma clear met de mensen. Oké, en this is good. Now, what a maand van liefde. Dus, het is krachtig. Het is een situatie waar... De derde week voor jullie is best wel leuk. Heel veel mensen gaan op vakantie. Heel veel mensen zitten lekker in zijn veld. De zorgen dat sommige van jullie hadden over een relatie of een connection. Ik denk dat jullie gaat echt beslissen om uit deze relatie te gaan. En laat het voor wat het is, weet je. You recognize dat, ja, misschien is het tijd om... deze relatie te behinden ook, oké?
Maar is zo, het zegt, heel veel van jullie krijgen om te horen, misschien is het buren of zo. Maar een ram en een crave, wow. Mensen nou komen achter hoe deze persoon kunnen zo vaak op vakantie gaan. En dat de ram zit iedereen aan iedereen, weet je. Die zitten met zijn handen op iedereen en de deceptive. Wie je komt achter dat zeer een affair en is een vis en een crave. Een vis en een crave. En deze zijn mensen die onder elkaar, vrienden onder elkaar. En die zijn allemaal met elkaar naar bed, dat soort van ding. En ik zie dat sommige van jullie gaan even denken, ja. Maar ik dacht dat je zei dat je vindt diegene niet leuk. En nou, je hebt bewijs en je komt daarachter. En ik zie heel veel van jullie gaat even weglopen. So it says, het moet gaan dat jullie moeten verwerken met deze persoon. En je gaat gewoon weglopen. En laat deze persoon achter je. En ga even vooruit in het leven. Oké? Er is een goed man voor liefde. Geniet daarvan. Namaste.